Het is lang lien dat we dit loert jedden bij de lietsveekeuring in Holwert. Maar na een dregetiert met een protte vogelgriepbesmettingen, je de pieken en hin lang omlet wegkeurd worden. Geweldig, het leeft er. Hè? Ons hier wel in het knieën, maar ik wil doden. Hè? Die zijn net gevoelig voor vogelgriep, maar nog hebben we de hin weer. Nou joh, het is al je leven. Van de morgen met aan die kraaien, dan zei je, ja jongens, er gebeurt wat. Maar een piek of een hin keuren is best een precies werkje. Nou zorg ik eerst naar de kaam, dat het model is wat we willen bij een Friese kriel. Naar de eegkleur. Die is vrije eegkleur. En de eerleltjes moet wit wezen. Eigenlijk in je lietse wees, hij moet eigenlijk een lietzoomke ongeveer hebben in de stut. Nou, er zitten een paar stipjes. Ik kan net zeggen dat er niks zit. Er zit wel wat, maar dat zou iets royaler worden. Maar verder is het een hele mooi, hij is prachtig sneeuwwit. En die mensen die hebben gewoon 4 jaar lang nooit eens een keer hun beesten showen kennen. Nooit zien laten kennen van nou, hoe mooi ben ze eigenlijk. En ja, moet er ook wat om verbeterd worden. Dus ik vind het geweldig dat ze nou ook weer kennen. Het hele weekend wordt er nog lietsvee keurd. Mij sneun als afsluiter de cavia-keuring. En dan wordt er eerst mee.